Hallo! Waar zijn we? Wij zijn op het strand. Oh, Pompom bedoel Pompom? Ik. Ja, precies. Heb je Verona meegenomen? Nee, dat is pas bij Horse Event. Oh ja, oké. De volgende keer. Oké, nou, we gaan op zoek naar de strandtent waar we moeten zijn voor Pompom. Spannend. We zijn bij Pompom. Met onze grote matties Michel en Paul. Let's go. Oké, we mogen niet zelf filmen. Ja, precies. Paul, wat heb je leuk haar! Ja, wat schattig! Speciaal schat! Te chillen bij Pomp Pomp. We hebben al onze appelsap met onze koffie erbij. Proost, Tess. Tess, een beetje koud geloof ik, hè? Ja. We gaan even allemaal gaan ontdekken hoe. Laat jullie bandjes zien. Die bandjes zijn cool, man. Kijk. Ze glitteren. En van de binnenkant is het zilver. Zilver met goud. Ja, op de camera zie je dat wat minder, kijk, maar... hier zo glittert heel veel. En hier zo glittert het ook een beetje. Dus de bandjes zijn in ieder geval helemaal goed. Ja. Ik kan ook gewoon naar het strand. Het is nog best druk eigenlijk. Het is 24 graden, dus het is ook niet onwijs koud of zo. Het is alleen helaas heel erg bewolkt. Dan zou het nog wel gaver zijn, denk ik. Maar ja, het is droog. Dus dat is wel heel wat. Ja, Nederland, dan is het natuurlijk niet altijd zonnig. Maar als je dan op het strand bent, dan ga je natuurlijk ook naar het strand. Dus Tess en Rick hebben besloten. Ze gaan voelen hoe de zee is. Nou, volgens mij hebben ze zelfs besloten dat ze ook nog gewoon echt het water in gaan. Het is niet koud, dat ben ik het wel mee eens, maar om nou te zeggen te gaan zwemmen, nou ja, je moet dat zullen maar zeggen. Zo, was het lekker? Ja. Heb je het koud? Ja. Weet je wat mama voor je gehaald heeft? Een handdoek. Een handdoek. En voor mij? En voor jou? Ik heb ook een handdoek. Kijk eens, schat. Alsjeblieft. Was het wel leuk? Ja. Wat zie je, Tess? Een wilde. Een wilde zeeslak. We gaan even kijken. Het zijn krabbetjes, Tess. Maar ik zie hier een hele grote krab. Ik zie niks. Ja. Oh ja, zo. Kijk, tap, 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 tap. Het is tijd. De hoogste tijd. Om Pokémon's te vangen. Kijk, hier is de Pokestops in de beurt. Ik leef hier voor mezelf en ik leef voor de leuk als het goed is.
Ja, op pad naar Eggens. Het was heel leuk bij Pompop. Ja. Ja, het ging alleen helaas regenen. Ja. Dat was minder leuk. Maar ja, we hebben nou ons zin gehad. We hebben hele leuke mensen ontmoet zijn op de foto geweest met Dylan Hagens. En Rutger. Gaan jullie volgend jaar weer? Ja! Vergeet niet te abonneren. Geef vooral een duimpje omhoog. En tot de volgende keer. Doei! Doei.